slechte tijden. Een dag die als een nacht verschijnt. Goede tijden, slechte tijden. Liefde leidt je. Goede tijden, slechte tijden. Nee, het leven staat je niet. Oh, soms geluk en soms verdriet. Viel het mee? Dank u. Voor alles. En bruidsboeket. Oh ja. Hey, hey chef. Chef, ja. Kom je nog het liedje zingen? Het zou toch het liedje doen? Ja. Nee, ze gaat niet trouwen, man. Maak je niet druk, man. Kom op, man. Hey, mensen, let op. Mensen, let op. For once in my life. I have someone who needs me, someone I've needed so long. Donald? Oh, I know I'll be strong. Donald? Is er iemand? Before I knew someone warm like. Donald, hoor je me? Ja, natuurlijk hebben we zaken te melden, anders houden we geen persconferentie. Ja, prima, zie ik u graag. Surprise! Eruit. Nee. Erin. Ik kon er niks aan doen en Nina ook niet. Maar jij wel. Ja, goed zo. Nou, ga dan maar. Heel lang geleden had ik ouders. Vrienden. En een kroeg. Ja. Ik zou maar gaan als ik jou was, want die... Jij bent een slecht mens. Maar ik kan jou helpen, hoor. Ik kan jou helpen. Want jij hebt mij gekocht voor 1 euro. Jij neemt mij in huis. Nou, ik dacht dat ik... Het is zo wel goed. Dag. Wacht maar, jongen. Wacht maar. Ik kan er niks aan doen. Ik heb er helemaal geen schuld aan. Maar wacht maar, ik krijg jou wel, want ik pak jou. Jij krijgt wel met jou te niet. Verdomme, laat me los, klootzak. Hey, maar wat zei die dan? Ja, het was iets met zijn medicijnen. Ik ging ze halen en toen kwam ik binnen en toen lag hij er ineens voor zijn hart. Misschien dat ik... Was hij ze vergeten of was het de drukte of had ik hem niet mee moeten nemen? Ik weet het niet. Nou, dat hangt er vanaf wat je met de man wil. Wat bedoel je daarmee? Nou, precies wat ik zeg. Wat wil je met hem? Denk jij dat ik hem dood wil? Dit lijkt mij nou niet het moment om hier nou over te geven. De man met wie ik ga trouwen heeft net een attack gehad. En jij hebt het er alleen maar over dat ik hem dood wil vanwege zijn geld? Ik vind jou tamelijk rustig gezien Jeff. De omstandigheden. Oh ja? Jeff! Je kan ook wel een scène maken, hè? En janken uitbarsten, als je wil. Ja. Maar dat doe ik dus niet. Ik verpest jouw bruiloft namelijk niet. Ik hoorde dat je Bing dat geld hebt teruggevraagd. Een schuld is een schuld. Terwijl, wat is misschien 1% van wat jij per kwartaal verdient? Voor 3000 euro kan ik heel veel leuke dingen doen. Ja. Weet je wel hoe Bing er aan toe is? Hij heeft onschuldig in de cel gezeten omdat jij hem niet wilde geloven. Nou, je moet toch begrijpen dat dat heel moeilijk is als iemand met je laptop zult weglopen. Je vindt het heerlijk als mensen afhankelijk van je zijn. Nee, integendeel. Maar waarom gaf je dat geld dan niet gewoon? Toen Bing het nodig had voor mij en voor Wiet. Een lening is iets anders dan iemand afhankelijk maken door een gift. Wel eens gehoord van generositeit? Oh, je bedoelt dat ik Bing dat geld had moeten kwijtschelden? Nee, dat heet filantropie, maar dat doe ik niet aan. Nee, je zou iets doen voor een ander. Hoe zaten die schoenen? Hoe lang heb ik ze aangehad?
Het was mooi, Jeff. Het was prachtig. Hé, jij moest toch nog naar de Jan? Ja, het is nou onze bruidsnacht. Zitten we in een bruidssuite en heb ik geen zin om in een ziekenhuis te gaan zitten. Het is wel de aanstaande van je dochter. En hij ligt daar in ernstige toestand. Luister, ze heeft je nodig en jij wilde naartoe en ik hou je niet tegen. Mijn dochter die gaat trouwen met een man die zo oud is als haar opa. Jeff, soms speelt leeftijd geen rol. Ze is gewoon op zijn geld uit. Weet je, soms vraag ik me wel eens af wat er in dat mooie hoofdje omgaat. Iets wat ik niet begrijp. Dan denk ik wel eens, wat heb ik verkeerd gedaan? Ben ik te streng geweest of juist niet? Misschien verwacht je wel te veel van haar. Ik verwacht alleen maar dat ze andere mensen respecteert. Doe jij dat dan ook? Kijk, dat ze vandaag hier was, is echt niet omdat ze mij zo graag als stiefmoeder wil, hoor. Ze was hier voor jou. Ik zeg niet dat je alles wat Jan doet moet accepteren. Maar je moet er wel het gevoel geven dat ze je dochter is. Ze is en ze blijft je dochter. En? U bent zijn... Zijn verloofde. Hij is taai, maar ook een beetje moe gestreden. En oud. Het is de vraag of hij de nacht doorkomt. Als u iemand nodig heeft, u kunt bellen. Sterkte. Oh. Ik ben bij je. Huh? Laten we trouwen. Ja, dat heb ik toch gezegd? Nu? Nee, dat was niet de afspraak, hè? Wij zouden nog een heleboel voor elkaar gaan betekenen. Hoe eenzaam ben je eigenlijk? Je hebt natuurlijk een hele lieve vriendin, maar... kun je haar ook alles vertellen? Kun je haar je geheimen vertellen? Je hebt een zoon die je te pas en te onpas laat vallen. Je hebt een dochter die je alleen maar verdriet doet. Word je nou gelukkig van? Waarom doe je zo onaardig tegen me? Is dat alleen maar omdat ik Bing dat geld laat terugbetalen? Of is er meer? Heeft het ook te maken misschien met wat er met je moeder is gebeurd? Je moet niet vergeten dat zij ervoor gekozen heeft om jou in de steek te laten, hè? Ze zou anders best trots op je kunnen zijn nu. Je begint behoorlijk op dat te lijken. Zij is veroordeeld wegens poging tot moord. Jij bent ook gearresteerd, toch? Ik was ontoerekeningsvatbaar. Ja, dat zou zij ook zeggen. Door jouw zoon. Anderen de schuld geven was ook goed in. Door wat Nick heeft gedaan heb ik Erik neergeslagen. Martine had je hier ongetwijfeld uitgered als ze er nog was geweest. Nou ja, laten we hierover stoppen. Je hebt vast andere dingen aan je hoofd. Nina ligt bovenbij te komen. Er zijn wel ergere dingen dan een jongen die wat geld moet terugbetalen. Wat ben je aan het doen? Zorgen dat Ludo vermoord wordt. Mag ik kijken? Nee, natuurlijk niet. Jij doet toch ook mee? Het is topgeheim. Ja, dan moet je vooral op mijn laptop werken. Nee, ik bedoel die doos. Ja, dat is goed. Heb je geen spijt dat je Dennis hebt weggestuurd? Doe nou maar niet zo stoer. Die jongen heeft niks meer. Geen vrienden, geen onderdak, geen werk. En als Ludo hem niet de koning had afgepakt, dan had hij nu wat gehad om voor te vechten. Zijn alcoholprobleem is niet Ludo's schuld natuurlijk. Nee, maar hij heeft hem wel het setje gegeven waardoor Dennis zich nu de vernieling inzuipt. Wat doe je? Mooi ding, toch? Ludo Sanders. Ken je die? Deze kroeg was eerst van mij. En ik had een huis. Maar nu niet meer. Door Ludo Sanders. Ken jij die?
Ik ben nu alleen. Ludo Sanders, ken je die? Weet jij dat die van mij alles hebben afgepakt? Wist je dat? Hé, hey, deze kroeg is eerst van mij geweest, hè? Of geloof jij me niet? Hé, hey, geloof je me niet? Geloof je me niet? Even nog een tand, alsjeblieft. Ja. Het komt allemaal door hem. Zullen wij naar die eikel toe gaan? Hé. Hey. Kom, we gaan naar die eikel. Ja, Dennis, dat lijkt me heel goed. We gaan gewoon naar hem toe weer een keer. We gaan erheen. Kom. Hé, hey, doe relaxed, man. Ja, wacht, mijn klant. Doe relaxed. Hoe is het met hem? Sorry. Dion, ik wil het beste voor je. Het liefst zou ik de beslissingen voor je nemen, net als vroeger. Maar ik besef dat dat niet meer werkt. Het is de vraag of hij de ochtend haalt. En als hij het haalt, als hij blijft leven? Dan gaan we trouwen. Nou zou ik tegen je kunnen zeggen, trouwen doe je maar één keer in je leven, maar... Uit mijn mond klinkt dat een beetje belachelijk. Maar ik meen het wel. En je weet ook waarom ik dat zeg. Nee. Van Frits kun je zeggen wat je wil, maar je hield van hem. Maar als je nou tegen me gaat zeggen, papa, ik hou ook van Donald. Vind je het raar dat ik je dan niet helemaal geloof? Hij is vermogend, heeft veel macht. Hij is oud. Hij is de ideale kandidaat. Ja, ik weet hoe je erover denkt. Maar word je gelukkig met hem? Of zonder hem? Stel, hij haalt het en je trouwt met hem. En binnen korte tijd overlijdt hij. Ben je dan gelukkig met zijn geld, met zijn bedrijf? Misschien wel. Misschien niet. Dan heb ik tenminste mijn hart gevolgd. Ja, ik hou van hem. Hoe raar je dat ook vindt. Hij wil niet alleen sterven. En ik wil niet dat hij doodgaat. Ik hoop nog heel veel van hem te leren. Heel veel van hem te genieten. Ik geloof je niet. Het kan me helemaal niks schelen. Het is mijn leven. Dag, pa. Ik hoop voor je dat hij het haalt. They cut cards for him. William, Lewis said you wanted me. Who's next to me at dinner? You know, Aunt Constance and Lavinia. Oh, why do I have to have that bloody old trout all the time? Is het zo slaapverwekkend, het spel? Ik dacht het niet. Ik ga naar bed. Kom je ook zo? Ik kijk die film nog even af. Is goed, liefje. Wacht op. I'll break this in bed. And then get straight up into the twiddly. Ik weet dat ik iets ongebruikelijk van u vraag en dat het laat is, maar het is niet eens zeker of hij de morgen haalt. Ja, natuurlijk had ik liever tigmaal een schriftelijk verzoek ingediend en wekenlang met u gecorrespondeerd, maar... Echt waar? Oh, dat is geweldig. Oh, ik weet niet hoe ik u kan bedanken, mevrouw. Ja, tot morgen. Donald. We gaan trouwen.
We gaan over een paar uur al trouwen, Donald. Maar dan moet je wel bij me blijven als je dat wil. En ik weet dat je het wil. Hou vol. Ja, dan word je weer wakker, hè? Nou, het is je gelukt, hoor. We gaan trouwen, Donald. Rust maar lekker uit. Morgen is de grote dag. Nou, en tenslotte willen we natuurlijk Laura bedanken voor dit ontbijt. En omdat wij een paar dagen in de bruidssuite mogen verblijven. En omdat we in je tuin hebben mogen trouwen. Maar vooral omdat jij Catch a Match hebt gehad. Oh, ja. Want ik weet niet hoe mijn leven eruit zou zien zo saai als ik mijn grote schat daar niet had ontmoet. Nou, dan wil ik op toosten dan. Nou, toast, proost. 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 Kijk, als we toch bezig zijn. Nou, oh, sorry, tante Joyce. Oh. Ik weet ineens niet of dit wel zo'n goed idee is. Dortje, mi guru. Chef, mi mati. Ik heb het jullie niet gemakkelijk gemaakt. En toch zijn jullie getrouwd. Jullie moeten wel heel happy worden. Nou ja, zeg. Stel je, Mauritius. Kan je voor één keer doen alsof ik het middelpunt ben? Nee, ik geef toe. Ik ben een man. Ik ben gek op vrouwen. Maar jij bent de enige die echt in mijn hart is gaan zitten. Sorry voor alle keren dat ik heb geprobeerd om tussen jullie in te komen. Ik zag niet dat het geen zin had. Nu wel. Gelukkig heb ik toch nog één ding goed gedaan. Ik heb deze jongen op de wereld gezet. Kijk nou, we zijn niet prachtig gelukt. Hey, let jij een beetje op ze, in mijn afwezigheid, dat ze een beetje voor elkaar bleven vechten. Oké? Okay? Oké, okay, wacht even, wacht even. Ai. Nee, ik moet gaan, ik moet gaan. Die jongens die zitten al in de bus. De wereld wacht op onze muziek. Chef, kusje. Dat je niet kunt doen. Je blijft in mijn hart. Dusje. Voor altijd. Hoor je schreef. Mevrouw Albers? Ja. U bent van de burgerlijke stand? Dat klopt, ja. Donald. Dit is meneer Van der Zee? Ja. En de getuigen? De getuigen, ja, ja. Ik neem aan dat we meteen kunnen overgaan tot het verbinden in de echt. Ja. Neemt u Dian Carina Felicia Alberts tot uw wettelijke echtgenoot Donald Johannes Adriaan van der Zee. Wat is daarop uw antwoord? Ja. Neemt u Donald Johannes Adriaan van der Zee tot uw wettige echtgenote, Dian Carina Felicia Alberts. Wat is daarop uw antwoord? Meneer Van der Zee? Test, hoor je het zo ook nog? Is het gewoon staan? Ja, heel goed. Hey, Robert, wat een verrassing. Ja, dat je er bent. Ik dacht, die is zijn zoons hand natuurlijk aan het vasthouden. Nee. Hij had het wel nodig trouwens. Hij was gisteren eventjes bij me langs op kantoor. Wel een beetje een treurige bijeenkomst. Ik heb hem eruit moeten laten zetten. Het is ongelooflijk wat alcohol allemaal kan doen met de mensen. Het is echt te hopen dat hij een beetje tot inkeer komt. Want die jongen denkt zich nog eens dood. Dat is zo moeilijk gaan en je hebt hem alles afgenomen. Jij wil nog steeds niet inzien dat ik hem eigenlijk in dienst bewijs. Jongens als Dennis moet je gewoon met z'n allen op een eiland zetten waar niemand last van ze heeft. Laat het. Ja. Op zo'n zoon zit je toch niet te wachten? Nee, anders was je hier niet. Weer bij jou? Hij zei dat ik op mijn moeder lijk. Omdat ze toen in de bak heeft gezeten wegens poging tot moord, weet je? Hij moet echt zijn bek houden. Hoe durft hij nou te beginnen over je moeder? Dankzij hem
zie je haar misschien wel nooit meer terug. Je moeder, het hele gedoe met Patricia en Erik, het is gewoon allemaal zijn schuld. Ja, dat is nog niks. Jasmin, Isabella, wat Janine, Lucas en Nina allemaal hebben moeten doorstaan door hem. Dat geld krijgt hij gewoon niet. Ik ga nog liever de bak in dan ik Ludo Sanders een zin geef. Ik vind het vreselijk om iemand te haten, maar Ludo maakt me wel erg makkelijk. Nou, mij ook. Ludo. Shit. Dennis! Ja. Donald. Donald, je wil nog niet dood. Luister naar me. Je wil eerst trouwen, Donald. Je hebt nog helemaal niks geregeld voor je bedrijf. Wil je nou dat je levenswerk in verkeerde handen valt, Donald? Het een of andere niets net alles kapot maakt wat je hebt opgebouwd. Je hoorde toch ook dat hij ja zei? Mevrouw Alberts, Donald, dit flik je me niet. Je hebt het beloofd. We zouden elkaar gelukkig maken. Dit was niet de afspraak, Donald. Is het alles voor niks geweest? Donald? Het lijkt mij beter dat ik een andere keer terugkom. Nee, waar is de dokter? Ja. Hij is hierbij. Donald. Donald, luister. Zeg ja. Neem mij tot je wettige echtgenote. Ja. Dan verklaar ik u hierbij tot man en vrouw.